Op deze allerlaatste dag van Simmer in Friesland zijn we in een heel iets dorp. Maar met 450 inwoners en daar jaren de buurtskippen dan ook nog bij. Ik ben in Pijum, het dorp van Keertskeningen, het dorp van Keusners en het dorp van Riensgratema. Ik ben onderwijs naar Johan Siesweda. Zijn hele familie is hikken en tijnen in Pijum. Een dorp dat er eigenlijk misschien wel helemaal net meer wezen zou. Want in de oorlog, Johan, weer dit hele dorp in puin, hè? Hoe kan dat? Pijum weer het centrum van de street. Van Friesland weer de bloedigste street. En ik een soort mensen binnen bij omkomen. Een hele heftige street. Een hele heftige dus. street, ja. 6 burgers, 1 Canadees en 46 Duitsers. Ja, binnen weer omkom. Dat is een heel soort. Nou, stier we hier van het huis van Dien Paak en Beppe. Ja, dit is het huis van Mien Paak en Beppe. Nou, en dat leidt dus helemaal in puin. En ze had 2 jaar elders wennen. En in 47 is het herbouwd. Nou, en het staat er nog. Ja, en in die street wie een Dien Paak en Beppe dus hier? Nou, in feite net, want er weer een pad van het dorp vlechten naar omlezen het warpen. Maar zij hebben besloten om Nijst en het huis de Nijst onder de grond in een kelder te schoelen. Wat spannend! Het weer heel spannend, want ja, je weet nooit wat er om je heen gebeurt. Mijn Beppe, die hier zwart hier. En de street hier ze grijs hier, wit hier. Dus van een stress is dat komen. Ja, wat je neigt. Ja, wat hast je in handen? Ik heb in mijn handen een granaathuls van een Sherman tank. En dat is ik broekt in deze street. En er staat ook een tekst op. Ontanken aan onze bevrijding, ja. Pijum, 17 april 1944. Ja, 17 april is dus een hele wichtige datum van Pijum West. Ja, had die Paak en Beppe er ooit over verteld? Nou, net zo voort wie een trauma. Dus na de oorlog is het hele dorp weer opgebouwd. En de laatste jaren zelfs landelijk op een kaart gaan. Mij, door deze pizzeria. Hoe zit dat? Ja, dat klopt. Het heeft landelijke bekendheid gekregen in de kranten. En de NRC zei het is de beste pizza in Jeren. En die wil je gewoon in Pijum maken? En die wil je in Pijum dus maken. Ja. In een dorpje van 450 inwoners? Ja, wist. En het is hier smoordrok in december. Nou had eigenlijk elk dorp wel een kerk. We hadden echt een heel soort jongen deze zomer. Nou, zei toen, Johan, dat dit een kerk is. Nou, leeuw ik die op die blauwe egen. Wat is blauw? Ja, blauw. Hè? Blauw. Ja. Maar ik zit er net om na. Nee, dus hoeft net zeggen dat het een kerk is. Want van de boetenkant is het een wenning. Maar alles ging in het geheim. Want dit wie het kerk van? Dit is een kerk van de minister, de doopsgezinnen. Die mochten geen kerk hoor. Dus dit is gewoon een clandestine kerk. Dit is een clandestine kerk, ja. Oeh, spannend. Geheim. Ja, we kunnen erin. Ja. Oh, het is gewoon echt een kerk. Het is gewoon echt een kerk. Ja, dit is wel heel apart. En het is nooit ontdutsen? Nou, ik denk dat het wel bekend wie in het dorp, maar het dorp wie aardig tolerant naar elkaar. Dus die had gedoogd? Die had gedoogd. Een Italiaanse limoncello van Frieske Pijum. Ik kan me geen betere afsluiting bedenken. Ik net. Tjoch. Tjoch. Dank u wel, Johan. Ja, graag niet. In 2004 had ik er even genoeg van. Altijd te horen, jullie Hollanders. Een beetje... Nou, en toen zei ik, nou gaan we het uitdragen. We hebben een prachtig beeld gekocht wat de Hollandse kust voorstelt. En sindsdien heten we de Hollandse kust. En dan begin je leuk. Je begint met de kust, dat kan niet beter. Maar de hardslopende wat verkoopt is limoncello. Iedereen is helemaal wild van limoncello tegenwoordig, is modern denk ik. Dus
Nou, in hoofdzaak komt het door mijn buurman van de pizzeria. Die zei, als jij het nog stookt, maak maar even voor mij even een limoncello. 1 liter alcohol van 90%. Dan hebben we 6 biologische citroenen, die schillen we heel dun. Die stoppen we erin, dan doen we er wat kruiden bij, die gaan we niet verklappen, dat is geheim. En dan hangen we erboven 2 limoenen. En dan maken we van 1 potje 5 halve liters limoncello. Na het kaatsen, vooral de jeugd komt dan. En heel veel mensen, ja, gewoon even een praatje maken. Want dat is ook nog steeds gezellig natuurlijk. We zitten hier inmiddels 20 jaar in plaats van 5. En ik zie ons ook helemaal niet weggaan, want we hebben zo'n mooi leven hier. Met de distilleerderij en 1 keer in de 2 weken weekend open. Het is geweldig. We kunnen een hele leuke, nog oudere dag hebben. Ja. Saskia Hiemstra is docent, jongeres en eigenlijk ook theaterdirecteur. Want midden in Pinjum had ze dit theater. En dan denk je, een theater in dat Lietse Pinjum? Ja. En zelfs de crème de la crème van de nationale en internationale artiestenwereld wie het hard te vinden hier. Hey, Hallo, dankjewel. Nou, welkom in Podium Pinjum. Wauw, Dit is het, ja. heel mooi. Wat was het? Oorspronkelijk is het gebouwd als zondagsschooltje wat bij de kerk hoorde. Het pand hadden we niet meteen het idee om daar een muziektheater van te maken. Nee, dat is eigenlijk op het moment dat we zagen dat er zo'n mooi tongewelf, zo'n rond plafond in zat. Dat we dachten, oké, of ik althans, van dit is een plek waar muziek gemaakt moet worden. En tot die tijd heeft het tientallen jaren als dorpshuis voor Pinjum gediend. Dus hier gebeurde alles. Het was het stemlokaal, hier werden de kinderen ingeënt. We hebben heel veel artiesten hun weg gevonden hier naar Pinjum, naar jouw theater. Wat was voor jullie de meest bijzondere ervaring? Wat jij zegt klopt. Ik vind het heel leuk om bekende mensen hier naartoe te halen. Zoals Jan Rolt bijvoorbeeld, die komt een soort kind aan huis. Chris Jagger is iemand die natuurlijk qua naam dan... Chris Jagger, de broer van. Oh. Ja, die is hier vorig jaar geweest en het jaar daarvoor 2 keer. Het optreden wat me toch het meest bijgebleven is, wat me het meest heeft geraakt ook, was het optreden van Riens Kratema. Die uit Pinjum. Pinjummer, van geboorte en heeft zijn jeugd hier doorgebracht. Want dat is leuk om te vertellen. Dit pand was zijn kleuterschool. Hij ging hier als kind naar de kleuterschool. Dus hij wist ook meteen allerlei dingen te vertellen die ik nog niet wist. Van dat daar een gat in het plafond zit en dat hier in het midden een grote schoorsteen stond waar de kinderen dan omheen zaten om warm te blijven in de winter. Hij is natuurlijk niet heel erg lang daarna overleden. Dus dat is een hele bijzondere herinnering. Ja, dat snap ik. Dat hij hier nog is geweest. Ja. Zo, dit is mooi. Ja, dit is onze camping. En alles zit hierin voor de artiesten? Alles zit erin, ja. Dus er zijn 4 bedden, aan beide kanten 2 bedden. En ze hebben hier hun eigen toilet. En dit is heel leuk. Dit is de badstee. De badstee, wat heerlijk. Ja, en daar in de hoek zit dan nog een douche. Dankjewel. Alsjeblieft. Daar gaat er. De allerlaatste simmer in Friesland sticker is van Pinjum. 40 dwarpen deze simmer. Honderden bijzondere verhalen. En ik denk dat ik namens alle collega's zeggen kan dat wie heel bot genoten hebben. En we hopen jou ook. Ik wens je een heel noffelijk weekend en graag ontzien.